dames en heren. In deze week een jong tweeling wordt gepakt en een waterman. Mensen nou recognize dat een jong tweeling gebruiken, een waterman gebruikt zijn zoon of dochter, dat is een tweeling, om iets te doen dat was niet door de bocht. Mensen nou have evidence and recognize dat een man 50 jaar en ouder heeft zijn kind verbruikt om zo iemand telefoon te access en de kind is gepakt. Mensen recognize wat deze man en de kind heeft gedaan. Mensen recognize dat het document voor een Stenbock-vrouw was geaccessed door deze mensen. En deze mensen zat aan een Stenbock-vrouw telefoon. Okay? Mensen recognize dat de older man had a love affair en wil zijn coworker data en informatie aan zijn liefdegever. Mensen is nou van op de hoogte en nou recognize de leugens en deceptiveness van een man. Deze persoon had een young lover en gaf de young lover iemands coworker informatie en data. Mensen have evidence now and recognize what is gebeurd. So no good news for a Romley of Bootskot person. Mensen recognize that the Romley of Bootskot person had some sort of an affair with an older man. An older man gaf die coworker of een kennis informatie aan ze. Een waterman wordt opgepakt. Mensen now recognize that the waterman, een waterman ging achter iemand, leugens en deceptiveness aan deze persoon, over iemand vertel. En nou die begin de waterman te pakken. Die gelooft niet wat de waterman heeft gezegd. En beginnen zijn historisch om te bekijken. En toen hebben ze achter gekomen dat deze waterman is niet kosher. Ja. Yeah. Goed zo. Friggin' idioten. Nou, een tweeling tussen de leeftijd van 18 en 45 komt achter dat zijn vader hem in heel veel problemen gezet. Oké? Dus de liefde, jullie tweeling tussen de leeftijd van 18 en 45, de liefde wat je hebt voor je vader of je kennis of je home is daar niet meer. Oké? Je komt achter dat deze persoon is niet kosher. Je hebt verdriet. Je hebt geen meer liefde voor deze persoon. Iets is boven water gekomen. Je hebt iets achter gekomen. Dat je vader heb je op de verkeerde pad gelopen. Een waterman person heeft gelegen aan bedrieger en mensen begin tekstbreak tussen hij en iemand anders te volgen en recognize dat deze person had multiple partners. Deze persoon was op zoek naar geld en heeft gelegen aan bedrieger en gebruikt een jonge persoon om valse documentatie om geld op te nemen. Dat was niet voor hij of zij. Dus mensen is nou van op de hoogte dat sommige van jullie is in huge problemen surrounding geld. Heel veel problemen. Mensen recognize dat deze persoon had de waarheid niet gesproken. Het had mee te maken met een man 50 jaar en ouder. Waterman weegschaal of tweeling. Mensen zien dat deze man is niet eerlijk. Okay? Dus deze man had some sort of a geheim liefde. De geheim liefde was a young person, a man of a vrouw. Dat was zijn geheim de liefde. Hij probeerde zijn coworker of een coworker informatie, maar dit is iemand dat deze persoon heeft gewerkt met in iemands huis is geweest. Hun informatie en data aan zijn geheim de liefde om te geven om heel veel geld op te lichten. Mensen is nou achtergekomen. Dus ik zie veel zorgen voor deze persoon, vrouw of moeder, omdat daar is nou zwaar problemen. Omdat deze persoon verleden is nou bekijker. Mensen recognize dat deze persoon, whoever deze persoon is, probeer te creëren problemen voor een andere persoon. En heeft gelegen en bedrieger aan een andere persoon. En dan mensen beginnen om te bekijken en denken, ja, dat klopt niet. Deze situatie klopt niet. En mensen recognize dat deze persoon
is niet, hij en zijn familie en zijn verleden is niet schoon. Dus iemand probeert een andere persoon onder de bos te gooien. Misschien dingen aan de persoon gedaan. Mensen beginnen diegene te bekijken. Die zien dat deze persoon heeft geen issue, geen problemen. En nu mensen hebben inzicht en recognize dat degene dat doet aan aangeeft of licht en bedriegen tegen een ander. Dus een steenbokvrouw wordt gewonnen. Een steenbokvrouw, nou zie dat een familie is niet in orde. Een steenbokvrouw laat zien dat de familie is oneerlijk. Oké, een familie heeft geliegen en bedriegen aan een steenbokvrouw. En de steenbokvrouw heeft laten gezien dat een familie is niet eerlijk. Oké, een steenbokvrouw laat zien dat de familie en een familie is leugenaars. Oké, een steenbokvrouw staat stevig in haar schoenen. Surrounding some sort of issue and problemen that the family probeert to create voor deze persoon. En de steenbokvrouw staat stevig in de schoenen en hebben nou laten gezien dat deze mensen zijn niet kosher, oké? Deze mensen zijn niet kosher. En deze persoon, whoever deze persoon is, deze man en zijn zoon wordt opgepakt. En de rechter, this is the Lord of Karma, kom in voor deze man. Deze man krijgt zwaar karma. Dit is een waterman, weegschaal of tweeling. Deze man krijgt zwaar karma. Mensen recognize dat deze man en zijn zoon hebben iemand e-mail of zo ingebroken en neemt documentatie en gaf het aan zijn liefde. Hij had een geheimde liefde. Deze man en zijn zoon worden opgepakt. Dames en heren. Dames en heren. Het is goed als je gaat boren voor een andere persoon. Het is goed dat je boort eentje voor jezelf. Omdat dit situatie dat is hier gebeurd. Deze man had zijn oog open op iemand anders dingen. Iemand anders asset, iemand anders. Deze man creëert veel crime. Deze man en een jong Ramley of boodschatter is nou gepakt door de rechter. Deze is Kama. Kamit en Kamisha is nou gepakt. Oké. Deze man en zijn zoon en de dame is nou gepakt. Er is geen liefde. Er is geen liefde. Geen liefde. Deze person is disturbed. Oké, er zijn heel veel mensen dat lopen rond. Dat is mentally, ziek is niet in orde. Oké, heel veel mensen. Heel veel mensen. En ze gaat niet op zoek naar hulp. Omdat ze wil niet dat andere mensen weten dat ze zijn psychisch niet goed in orde. Maar er is heel veel mensen in Nederland. Oké? Dus deze persoon heeft opgelicht heel veel geld. Deze persoon is iemand dat charmant andere mensen voor zijn geld. Mensen recognize waarom is deze persoon ging vooruit naar een andere persoon. Is dat deze persoon was op zoek naar financial help van een stiermaker of steenbok. En deze vrouw is zoiets als, hey, ik weet het niet, maar ja, heel veel moeilijkheid voor deze persoon geheim liefde. Omdat deze persoon geheim liefde is nou gepakt. Ja, je ziet de energie van de lover, liefde problemen. Ik zie problemen voor de moeder van deze man. Ik zie dat mensen gaan achterkomen wie deze man is. En hoe deze man speelt heel veel mannen en vrouwen uit de assets, uit het geld. De waarheid is nou uit. Een steenbok persoon wordt gewonnen. Deze persoon ging wil een steenbok persoon onder de bos gooien. En toen mensen zitten bekijken en zeggen, ja, we kennen deze mensen niet. Deze mensen zijn gewoon rustige mensen. Deze mensen doen niet. Dus ik zie heel veel zorgen voor een moeder. De moeder van Juli, waterman, weegschaal of tweeling. Zorgen voor de moeder. Omdat de moeder recognize dat de family is nou in zwaar problemen. The family is now in zwaar problemen.
Dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Oké, dames en heren, daar zijn sommige mensen dat je moet niet uitnodigen bij jou thuis. En heel veel mensen lopen rond met mental problemen. Ik zie zwaar zorgen voor iemand. Omdat iemand recognized dat hij of zij is nou kapot. Oké, hij of zij is nou kapot. Mensen have evidence. Namaste.